Het was een gezellige carnavaleske zaterdagmiddag bij Tof voor het populaire duo Björn en Mieke tijdens de opname van de clip van het nieuwe carnavalsnummer Dromen met de ogen open. Nou, het idee erachter is dat we best wel in een harde wereld leven, waar we elkaar best wel een leven zuur maken en dat we dan met vastelovend, ongelooflijk maar waar, gewoon even vergeten. En dat er dan wel gewoon liefde en toegankelijke verdraagbaarheid is. En dus we dromen eigenlijk met de ogen open dan. Wat verwachten ze van het nieuwe liedje, de opvolger van 1000 Sterren? Een nummer dat vorig jaar tweede werd op de LVK en voor hun de grote doorbraak in Limburg betekende. Ja, het is altijd heel lastig te zeggen natuurlijk, maar nou, wat we wel merken, en dat merken we nou natuurlijk ook met de clipopname, dat het meteen bij iedereen blijft hangen en dat iedereen het mitzingt. Dat het thema, wat Mieke net al heel mooi verwoordde, actueel is. Ja, en wat dat betreft, verwachting is altijd lastig. Wij willen gewoon altijd een leuk nummer maken en dan hopen we dat de mensen dat leuk vinden. En als de mensen het leuk vinden, dan zijn wij eigenlijk al tevreden. Dat is eigenlijk heel makkelijk. Dus we gaan ons best doen. Het maken van een nieuw liedje gebeurt elk jaar met een enthousiast team. En doen ze dit dus niet alleen. Nee, wij zien natuurlijk altijd heel veel dank verschuldigd aan Roel Gommans, Jules Rijvers en Leon Aerts. Met wie we eigenlijk samen ieder jaar een thema verzinnen, een tekst schrijven, de muziek schrijven. En dat is echt teamwork, dus ja, daar zien we eigenlijk altijd heel erg trots op. Prinses Maud droomde van kronen, veren en wat ze later wil worden. In een droom kan alles ontstaan.